We hebben vanmorgen stilgestaan bij koning Josia. Dat is de laatste van een serie van 3 overdenkingen over de pilaren die in de tempel, in de voorhal van de tempel stonden, waarvan 2 koningen bij de pilaren hebben gestaan. En dat was Joas de vorige keer en deze keer Josia. Een hele bijzondere koning, omdat hij al 300 jaar voor zijn geboorte wordt aangekondigd, met name door een profeet, en wat hij zou gaan doen. En dat dan ook inderdaad in zijn leven gebeurt. Een koning die op heel jonge leeftijd, op 8-jarige leeftijd op de troon komt en een geweldige drive heeft om de Heer te volgen, de God van Israël te dienen. En uiteindelijk door een ontdekking van het wetboek in de tempel echt tot verootmoediging komt met een geweldig gevolg van een reiniging van alle afgoderij en uiteindelijk een viering van het Pascha op een manier zoals het nog nooit gevierd was. En al met al hebben we daar heel veel van de Heer Jezus in gezien, maar ook voor ons persoonlijk leven. Welke impact heeft het woord in ons leven als we het lezen? Nou, ik denk dat dat wel een beetje de samenvatting is.